Als een aanschuttelijkers uit Rijn! Welkom allemaal bij de jeugdzitting 2018. En dit is een hele bijzondere jeugdzitting. Er komt namelijk een nieuwe jeugdvorst, een nieuwe boerengezelschap en ook een nieuw jeugdtrio. Een hele wisseling van de wachters bij de Hazekeutel. Na een laatste Polonaise begon de middag met het aftreden van vorst Tom. Lang zonder vorst zaten de Hazekeutels echter niet, want de opvolger stond al te popelen. Geboren Jonkheer, geboren Roy, Guus, Maria, Anton, Peter van der Velde als jeugdvorst. Guus! Positief Slovatie, Anton. Hier stond dan als een eenvoud Vaskus. Hazekeutels en hazekeutelinnekes, Roy! Dat kan harder. Hazekeutels en hazekeutelinnekes, Roy! Als eerste wil ik jullie allemaal een bierstig nee mooie jongen wensen. Hallo, mijn naam is Guus van der Velde. Ik ben Gert te vinden bij SV Venray in de C2. En ik ben heel gerust om de nieuwe jeugdvorst van de Hazekeutel. Vertel eens, wat vind je ervan? Ja, biestig mooi natuurlijk. Ik doe al zoveel jaar met de vasteloven, dus ja. Dan weet je wel dat je één keer aan de beurt kunt komen, dus ja. Dat is gewoon fantastisch. Biestig. Had je het wel verwacht? Nee, totaal niet. Ze kwamen mij vragen voor de raad. En toen kwamen ze met het idee om mij als vorst te maken. Ja, het is gewoon één antwoord en dat was ja. Gewoon paf. Kunnen dan het gevoel wat er doorheen gaat, kunnen dat omschrijven? Zenuwachtig. En veel adrenaline. Gewoon een grote kick. Echt fantastisch. Ja, want de zaal die stond wel bommetje vol. Had je dat verwacht? Nee, ik dacht dat ze voor de jeugdprins zou komen. Maar er stond echt een menigte. Ik kreeg er gewoon warm van. En die menigte was samen met de nieuwe vorst Guus ook getuige van het uitkomen van het nieuwe boerengezelschap. Hier zien ze dan, als jeugdboerenbruidspaar, Silke en Mees. En wat vinden jullie ervan dat jullie nou Bruut en Brudegom ziet? Ik vind het heel leuk. Ja, ik vind het ook wel heel leuk. En wat dachten jullie toen jullie gevraagd werden? Ik was echt heel blij. En dat vond ik leuk, ja. Ik dacht zo van, wow, ik wist niet dat ik gevraagd was. Maar ik kan het eigenlijk niet geloven. En kennen jullie elkaar al lang? Ik denk, ja, je zit wel bij ons in de vriendengroep. Dus best wel lang, denk ik. En heb jij hem gekozen als bruidegom? Nee. Hoe zijn jullie bij elkaar uitgekomen? Ja, Sven en ik waren een beetje aan het strijden. En toen had de commissie besloten dat ik het werd. En heb jij dan Silke als bruid gekozen? Nee, want Silke werd als bruid gevraagd. Het laatste klapstuk van de jeugdzitting was natuurlijk de wisseling van de jeugdprins. Voor Jonas een emotioneel moment. Man, Monique, ga op Monique vullen, ik sla nog eigenlijk op zijn eigen man. Bedankt! Nee, grapje man. Bedankt voor alles. Nu is er muur voor de alle rotsmerkjes. Jonkheer van Velten tot Herzenesplein, de Ron van 4 Pieterste tot de Kempersberg. Graaf van het Smaalpadje tot jeugdprins 2018. Van Landverrooy hebben we benoemd en Den zijn adjudant heeft gekozen. De Jonkheer Stan Hermans!
als zoon van Ruud Brands en Carola Brands, geboren Rondier Trekland. En wat dochter geeft toen geen gevrocht weer als prins? Ja, dan krijg je wel een adrenalinekick door je heen. Dus dan was het meteen wel van ja, dat zou ik wel willen doen. Ja. En waarom heb je voor deze adjudanten gekozen? Ja, met Stan. Ja, daar kan je gewoon gek mee doen, daar kan je gewoon mee vieren. En Cas, dat is al jarenlang een goede vriend van mij en daar kan ik ook goed op bouwen. Dus dat was meteen van ja, die moet het gaan worden. En wat vonden jullie ervan dat jullie gevroegd weer als adjudant? Ja, super natuurlijk. Het is altijd leuk om iets met de carnaval te doen. En ik was al benieuwd wie het zou werken. En toen kwam Tren naar buiten toe. Dat was helemaal geweldig. Had je het verwacht dat je door Tren was gevroegd? Nee. En jij? Ja, geweldig. Ik deed nooit eigenlijk wel met carnaval. Maar nou dit jaar wordt het wel echt, gaan we echt knallen. Deze vastelovend gaan we fietsen, boksen of voetballen, maar zingen, hossen, springen, we gaan knallen! En dan nog even terug naar inmiddels oud-prins Jonas. Mocht hij zich de komende carnavalsperiode vervelen, dan is er vast een extra plekje in de garde voor hem.